welkom. Hoi, Chris Ramekkers. Hallo, Hey, Leon. Paul. Nou jongens, dit is onze jury. Hier gaan jullie voor pitchen. We gaan het over design hebben. John, op basis van alleen al jouw bril ga ik ervan uit dat jij veel affiniteit met design hebt. Klopt dat? Minder in productdesign, maar wel in procesdesign. Dat is iets wat je elke dag overal tegenkomt. Alles wat je vastpakt is al een keer gedesigned. Heeft iemand over nagedacht. Tastbare dingen, ontastbare dingen. Dus ik ben heel erg benieuwd. Ja, we gaan er naar luisteren. Een minuut lang. Dus jury 1,5 oor. Oké. Nou, jury, wij zijn Noos. En overal zien we eigenlijk ondernemers en organisaties die goede ideeën hebben en willen innoveren. Maar hierin vaak niet de juiste aanpak vinden of niet de juiste stappen weten te zetten. Wat nou als er in Limburg een bedrijf zou zijn dat punt 1 deze ideeën kritisch bekijkt, punt 2 abstraheert en punt 3 deze ideeën weet te vertalen naar complete praktijkgerichte oplossingen. Dan zou Limburg er heel anders kunnen uitzien. Op basis van onze verschillende achtergronden hebben wij eigenlijk 4 basisfacetten waardoor wij van een probleem een samenhangend geheel kunnen maken. Een van deze basisfacetten is bijvoorbeeld gebruikersgericht ontwerp. Wij van Noos Design onderscheiden ons van onze concurrentie doordat wij van deze 4 basisconcepten een totaaloplossing kunnen leveren. Wij van Noos Design bieden ondernemers de kans om van hun probleem een daadwerkelijk marktklare en innovatieve oplossing te kunnen creëren. Dank u wel. Dank jullie wel. We hebben de pitch gehoord. Juryleden, Peter, laat ik met jou kijken, want jij kijkt het moeilijkst. Ik kijk heel moeilijk, ik voel me moeilijk. En ja, laat ik duidelijk zeggen, ik heb geen idee wat jullie doen. Een product? Nou, op het moment bijvoorbeeld zijn we door een klant in de zorg benaderd. We weten allemaal, in de zorg hebben we een grote... het kost allemaal een hoop geld. We hebben met mensen te maken die heel veel speciale handelingen nodig hebben. En van de andere kant hebben we toch bijvoorbeeld oude mensen die graag gewoon onafhankelijk willen zijn. Nou, deze klant heeft ons benaderd en heeft gezegd, voor met een specifiek probleem uit te gaan en heeft gevraagd van, kunnen jullie daar niet met iets beters op komen? Wat jullie doen eindigt altijd in een tastbaar product. Of als het een service is, in een service eigenlijk, een tastbare service. Mark? Ja, ik vind het echt een ongelooflijk vaag verhaal. Ik begrijp er echt helemaal niks van. Oké. Ik dacht dat het erbij lag, Mark. Nee, ik begrijp er echt niks. Dus misschien kun je toch nog een keer een voorbeeld geven. Een andere klant van ons die kwam naar ons toe en die had een heel goed idee over hoe eigenlijk fitness op een hele andere manier, een veel efficiëntere manier zou kunnen worden eigenlijk uitgeoefend. En dan met name wilde hij zich richten op kleine ruimtes, bijvoorbeeld voor fysiotherapeuten. Hij heeft dat idee aan ons voorgelegd en wij proberen nu samen met hem, door de kennis die wij hebben, niet alleen in fitnessapparatuur, maar ook in veel andere sectoren. En misschien dat we die kennis kunnen gebruiken om hem zijn idee eigenlijk tot een totaal, een goed idee en een idee dat gewoon succesvol wordt. Jullie zijn wel creatieve denkers dan? Dat is eigenlijk wat jullie verkopen, creatieve ideeën? Ja, maar dan gericht op de pure interactie ook van mensen. Hoe ervaren mensen nou daadwerkelijk een product? En hoe helpt die ervaring erin dat wij een nieuw product kunnen creëren, dat die mensen dus een product beter kunnen gaan gebruiken en beter kunnen gaan creëren. John, ik ga tenslotte naar jou, want jij hebt jezelf altijd geafficheerd hier ook vorig seizoen als gevoelsmens. Ja. Ik heb alle hoop op jou gevestigd. Ja. Waar heb je de investering voor nodig? Denk aan bijvoorbeeld prototype materiaal, maar ook gewoon machines in feite of materieel waarmee we gewoon een bijna net echt modelletje kunnen afleveren of ervaring voor de gebruiker. En dat is eigenlijk waar wij onze startinvestering voor nodig hebben. Helder. Dank jullie wel. Ja. Oké, tot ziens. Zullen we die mee? Ja, dank je. Zo, heren. De jury had na de pitch zoiets van, ik snap er eigenlijk helemaal niks van. Ja. Nou, dat is de conclusie, ja. Nou, aan de ene kant kunnen we ons dat ook voorstellen, want wat wij doen is ook vrij complex voor de buitenwacht om aan uit te leggen. Maar we hebben het zo proberen uit te kleden en in kindertaal toch proberen uit te leggen wat wij doen, maar blijkbaar is dat niet overgekomen helaas. Wij verwachten eigenlijk op dit moment denk ik vrij weinig. Ja, nou, misschien wel, ja. Ja, het zijn gewoon een paar jongens die voor zichzelf gaan beginnen als adviseur of ontwerper. En als ze heel creatief zijn, kunnen ze dat vast. Maar Het is een zeer brede positionering. Hè? Ja. Alles voor iedereen, in alle fases van het ontwikkelproces. Ja, ik kan er nog weinig chocola van maken. Dus, Of je er een businessmodel van kunt maken, dat is nog wel lastiger. Of ze daar de investeringen van een LIEF voor nodig hebben, dat is de vraag. Maak het concreet alsjeblieft, want dat is niet gelukt, in ieder geval niet nu. Nee. Goed zo.